Hoogveen kwam in de thuiswedstrijd tegen Averees te rijden, niet verder dan 0-0. Ja, Ruben Rommelewang, het was wedstrijd 101 voor jou vanmiddag. Ik kan me in die laatste 4-5 jaar eigenlijk haast geen 0-0 herinneren van Hoogveen zaterdag. Nee, 0-0 met zo'n wedstrijd moet je eigenlijk met 3-0 moet je gewoon winnen. En 3-4 jaar geleden was het ook zo geweest. En nu pakt het niet uit. En 0-0, ja. Van jullie betere ploeg, op zich kwamen jullie ook best wel aan voetballen, maar die laatste fase? Ja, de laatste fase was een beetje niet goed bij niemand niet. Bij elke linie was het een beetje net niet scherp genoeg of net niet goed genoeg. En daar kun je zien dat je 0-0 speelt. Ja, uiteindelijk is het 0-0 bij rust en krijgt Averees eigenlijk ook nog wel twee grote kansen, hè, vlak voor rust. Is het voor jullie eigenlijk ook oppassen in die omschakeling? Ja, je ziet nou, elke week is het elke keer uit de rust, kom je eruit en dan net niet scherp genoeg. En daar moet misschien wel verbetering komen, maar dat ze echt gevaarlijk zijn geworden. Ja, ik bedoel met name die kans voor rust, hè, dat Roland Post op een gegeven moment een kopbal pakt. Ja, maar dat is ook de enige kans die ze hebben gekregen. Ja. Maar ik wil maar aangeven, voor jullie is het dat lastig voetballen, want je hebt dan het gevoel, we zijn beter. Maar die omschakeling blijft dan lastig. Ja, kijk, een wedstrijd heeft, beide partijen hebben wel kansen. En kijk, nu hadden wij een stuk of 5-6 kansen en ze hebben 1. Ja, en daar teren ze dan op dat ze 1 kans hebben. Ja. Dat is in de rust uiteindelijk gezegd door Edward Sebander. Dingen omschakelen nog? Nee, gewoon doen waar we goed in zijn. Maar de eerste helft ook, zijn mee begonnen. Dan moesten we ook gewoon verder gaan in de tweede helft. Maar uiteindelijk, net als vorige week, pak het weer niet zo goed uit. Kijk je terug op je eigen spel momenteel? Want ja, je speelt nu toch weer in de basis. Je hebt een moeilijke periode gehad. Heb je het idee dat je weer helemaal terug bent? Nee, ik ben nog niet helemaal terug. Maar ik ben op de goede weg. En voor elke wedstrijd kijk ik. Je moet gewoon goed jezelf voelen. En fit worden, dat is echt belangrijk. Ja, die actie die komt er wel meer in. Ik denk met name de voortzetting. Hè. De voorzet, nog wel iets ongelukkig? Kijk, met name met Guido erin kom je gelijk 1-1. Hè. En nu moet je actie maken om een voorzet te geven. Kijk, dat is weer anders spelen. En daar moet je dan wel voor hebben voor een voorzet. Ja. Nou goed, uiteindelijk 0-0. Moet je er tevreden mee zijn? Nee, ik ben teleurgesteld. Ja, ik ben teleurgesteld. Zwaar. Want je mist nu wel de aansluiting natuurlijk, dat is duidelijk, hè, met de bovenkant van deze klas. Ja, klopt, maar hier had je echt niet hoeven verliezen. Kijk, en hun zijn gewoon blij dat ze een puntje meenomen uit Hoogveen. Ja. Kijk, en wij zijn gewoon zwaar teleurgesteld. Ja. Nou goed, duidelijk. Voor de wedstrijd gehuldigd, voor wedstrijd nummer 100. Je bent de eerste bij Hoogveen zaterdag. Ja, nu sta je hier teleurgesteld, maar als je even terugkijkt, hè, van, naar het begin, ja, dan is de wereld van verschil nu, hè? Ja. Maar als je in de vierde klasse keek, zaten we in een winning mood. Dan kom je van de vijfde klasse naar de vierde klasse. Ja, dan speel je toch bovenin mee. En dan zit je gewoon in die flow dat je altijd wint. En nu moeten we toch kijken van om toch een beetje de aansluiting te pakken. En dat moeten we zien op te pakken. Maar ik wil met jou nog even terug naar het begin, hè? In de vijfde klasse, 5 jaar geleden. Wat herinner je nou van die tijd? Want het was de overstap van recreatievoetbal naar prestatievoetbal. Ja, en dat is misschien wel het hele punt. Ja, je had geen druk. Het was een begin. Iedereen ging lekker vrij uit voetballen. En misschien was dat ook wel de hele punt dat iedereen vrij uit voetbal. Dat je een heel mooi spel op mat kan krijgen. En dat je elke wedstrijd won. En dat is misschien. En nu moet je winnen omdat je een prestatieteam bent. En ze willen hoger op gaan voetballen in zaterdag. Ook qua begeleiding, technische staf. Het is allemaal veel breder geworden. Het is allemaal professioneler geworden eigenlijk. Hè? Ja, dat is hem juist. En je krijgt meer aandacht in. En het leeft ook gewoon. Het zaterdag en de zondag is net zo belangrijk voor heel Hoogveen. En dat hoor je gewoon onder de mensen zelf bij mij op werk omheen. Ja. Dat hoor je gewoon. Tot slot even, deze vierde klasse is voor jullie min of meer ook nieuw natuurlijk. Ik heb wel de indruk dat deze klasse sterker is dan die klasse van 2 jaar geleden. Dat de ploegen met name bovenin meer aan elkaar gewaagd zijn. Ja, je hebt helemaal gelijk. En toen wij in de vierde klasse waren, 1 of 2 echt ploegen waar je echt aan elkaar gewaagd. Waaronder Elim. Nou, daar waren de wedstrijden waar je echt met z'n allen 100% voor ging. En andere wedstrijden kon je bijvoorbeeld met 70% kon je nog winnen. Ja. En nu lijkt het niet zo. Ja. Of die ploegen komen nog. Dat kan ook nog, ja. Nou goed, wedstrijd 101 zit erop, op naar de 200? Misschien wel, wie weet. Als mijn lichaam dat toelaat, dan doen we dat. Ah, 29 moet kunnen, toch? Ja, zeker. Ja, dankjewel. Ja.